Davino, wat een binnenkomer als je zo je eerste wedstrijd voor een ploeg mag spelen. Fantastisch gewoon. Ja, dat geeft een ongelooflijk goed gevoel voor mij, maar ik denk ook voor de ploeg en de supporters dat ze weten dat ik hier ook ben. Je hebt een paar echt bijna miraculeuze reddingen verricht. Ja, dat klopt. Dus, ik denk de eerste helft dat de moeilijkste was, omdat die zag ik heel laat komen. En, dat is ook belangrijk, want anders kom je op 1-0 achterstand. En, ik ben blij dat ik voor de ploeg dit heb kunnen doen. Begon je toch met een zekere nervositeit aan de wedstrijd? Want het was al een tijdje geleden. Hè? Nee, helemaal niet. Ik moet zeggen, ik had het anders verwacht. Ik kwam het veld op en de supporters en zo. En ik moet zeggen, ik voelde mij direct op mijn gemak. En dat heeft mij wel geholpen aan deze partij. Je voelde ook, de supporters geloven ook in jou. Hè? Zijn er mensen die aan jou twijfelden? Je lijkt dat een beetje te suggereren. Ja, dat is ik hoor dat ook her en daar, dat er mensen aan mij twijfelen. Maar oké, dat is normaal. Ik bedoel, je hebt altijd voor- en tegenstanders. Maar het enige, ik speel nu voor Lokeren en ik wil voor Lokeren veel betekenen. En ik heb vandaag ook aan de supporters laten zien dat ik hier ook ben. Kijken we dan even naar het resultaat. We zijn erbij, hè? Bij die play-off 1. Inderdaad, en daar hebben we heel hard voor moeten vechten vandaag, want het was niet gemakkelijk. Maar ja, we mogen zeggen, chapeau voor heel de groep. En ja, play-off 1 is binnen, maar we moeten natuurlijk de volgende 3 wedstrijden ook nog niet slabakken, want elk punt is van goud waard nu. Maar we horen daar wel bij, hè? Als je kijkt naar ons spelniveau in de eerste helft, dat doelpunt bijvoorbeeld, een pareltje. Dat doelpunt niet alleen, ik denk dat we nog verschillende kansen hebben afgedwongen. Dat we echt laten zien hebben dat wij ongelooflijk goed kunnen voetballen en dat wij gewoon in de play-off 1 thuis horen. En jij hoort daar ook bij? Ik ben een deel van de groep, dus dan hoor ik daar ook bij.